know I'm acting stupid. We're being dumb. Maybe just a little bit foolish. But I feel so young. Drunk. I've never seen you clearer than now. Hey, dag allemaal. Let niet op hoe ik eruit zie, maar ik ben hard aan het werk. Dus ik sta momenteel in de living. Hier ligt alles overhoop omdat we gaan schilderen. Dus ik ga het jullie gewoon laten zien. Maar er was een probleem met de plafondverf. En die heeft namelijk allemaal heel kleine spetters gemaakt. Overal, maar dus ook op de vloer. En ik ben nu letterlijk op mijn handen en knieën tegel per tegel aan het schrobben. Om dat er een beetje terug vanaf te krijgen. Maar ik ga het jullie laten zien. Maar ik heb al een heel groot deel gedaan. Allee, een heel groot deel. 6 of 7 tegels of zo. Nog heel veel te gaan. Want ja, we kunnen hier niet heel de vloer afdekken om te beschermen. Maar normaal zou dat ook niet nodig zijn. Maar dat was ook niet zo'n goede verf. Allee, we hebben eigenlijk allemaal verf van Levens. En dat is goede verf. Maar voor het plafond hadden we nog van een ander merk. En dat was echt... ja, slecht. Ik ga het jullie tonen. Dus dit is de toestand van de living. Als je binnenkomt. Alles is beschermd onder plastiek. Ook de kerstboom. Ergens wou ik dat ik de kerstboom al had afgebroken. Maar ja, het is er ook niet van gekomen. En hij staat er nu nog. Kijk, alles ligt onder plastiek. Er staan ook vuile borden en zo. Niet dat we nu aan het koken zijn, natuurlijk niet. Maar ja, die plastic wordt ook teruggehangen over de koelkast. Maar ik had echt eten nodig deze ochtend. Dus ja, we gaan het hier verven. Hè? Of ja, Maxim en mijn papa. Dus wat is er al gebeurd? Op alle muren zit nu een primer. En het plafond is ja, ook primer opgedaan. En ook al 2 keer een laag witte verf. En dat is dan die slechte verf, wat ik juist zei. Ik ga ook even een tegel zoeken dat je goed ziet wat ik bedoel met die... Dat er overal mini... Ja, je hebt natuurlijk sowieso witte stipjes, hè. Maar dit is echt... Nee, ik denk dat je het niet ziet op camera. Ja, toch een klein beetje. Kijk, mini verfvlekjes. En daar zit je al een grotere. Ja, oké, dat kan gebeuren. Maar echt overal mini verfvlekjes. Dus, wat heb ik nu al gedaan? Dat stuk gestofzuigd. Dit stukje ook gestofzuigd. Daar dan al met een dweil over geweest. Dat een beetje kan weken. En dan nu ja, met het matje en een schuursponsje tegel per tegel. Want je krijgt het er niet af met gewoon te dweilen. Ik ben dan met kokend water aan het dweilen. Of ja, dat was kokend water. Nu kookt het niet meer. Maar ja, dit ziet er nu al veel beter uit. Maar echt, wat een gedoe. Wat een gedoe. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, now trip. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces, we don't care about them tonight. We're going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. I know we're acting stupid, we're being dumb. Maybe just a little bit foolish, but I feel so young. Just go a little crazy and lose it. Hallo allemaal. En jullie kunnen niet geloven hoe blij dat ik was toen dit klusje gedaan was. En zelfs nu, de dag van vandaag, vind ik nog steeds
hier en daar witte stipjes terug op de tegels. Deze video is ook wat korter dan normaal, maar zoals jullie zien was er ook van alles gaande. In het huis bedoel ik dan, hè, met de verfwerken, dus jullie zullen dat vast begrijpen. Er zit ook nog een boodschappenshop-log in deze video en die zet ik helemaal van achter. Dus blijf zeker kijken om die nog mee te pikken. En wat ik ook laat zien op het einde van de video is een korte sneak peek van hoe het uiteindelijk geworden is met de verf. Dan kan je dat al een beetje zien. I'm somewhere in the middle, try to find myself again, but life is one big riddle of the future and what's been. Guess it's the way it goes, and I will never know why you let me go. Look to the left, look to the right, nothing can stop me in the night like I... Hey, ik ga nu de handdoeken op het droogrekje hangen om te drogen. Die doe ik natuurlijk liever in de droogkast, want ik heb ook graag malse handdoeken voor met mij af te drogen. Maar ik moet zelfs nog naar het werk vertrekken, dus ik heb geen tijd om de droogkast, de handdoeken te laten drogen. Want ik ga niet de droogkast laten opstaan als hier niemand thuis is. Want Maxim is ook wegwerken, we hebben alle twee de late shift. Dus ik ga ze nu heel snel op het droogrekje hangen. The bad stuff and trying to remain so strong. I know it's good if I'm wrong. I got it, I gotta go, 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 running to better times. Go, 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 from my emotions I'll go, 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 running to better times, to better times, to better times, to better times. Remember I was laughing in all the photos that you took. Oké, ik kom net terug van de Carrefour, dus ik heb een boodschappenshop-log voor jullie. We zullen van links naar rechts gaan. Hier gewoon wat chips. En dit is iets wat ik nog nooit gekocht heb, dus ik ben benieuwd hoe dat gaat smaken. Coca-Cola vanille, want dat is wel eens lekker voor af te wisselen. Dat is ook zo voor op te snacken. Icy green. Dat is cheddar kaas. Daar kook ik soms mee. Ja, koeken, de rest, dat spreekt voor zich. Paprika. Beetje broodbeleg. Dat wou ik eens gebruiken voor een Mexicaans gerecht. Toiletpapier voor tussen de boterham. Niet het toiletpapier voor tussen de boterham, maar die chocolade dingen. Surimi is ook lekker voor zo op te snacken. Als je dat dan in sojasaus dipt. Dan toiletpapier, mineraalwater, komkommer. Dat is voor de koffie. De Dolce Gusto. Dat is ook lekkere choco. Ja, nog meer om te snacken. Eieren. Kaas. Dat is voor bij de salade te doen. En dit zijn ook zo saladekruiden, maar je kunt daar ook gebruiken om te koken met de Instant Pot. Dus ik denk dat ik dat eerder daarvoor ga gebruiken. Tzatziki en hummus. Stofdoekjes, sla, prijsscheuten. Dat is super lekker met buggels en geitenkaas en dan prijsscheuten erbij. Dat is echt goed.
mandarijnen, wortels, appels, dat is sojamelk. Die koek vind ik zo lekker. Dit heb ik nog nooit gekocht, dus we zullen zien wat het geeft. Ja, ik denk dat ik dan... hier een blok van die Brugge kaas, oud Brugge. Ook super lekker. Ja, en dit. Dat is een pot met Luikse saus. Ja, Luikse saus is heel lekker. Ik heb het ook wel alles zelf gemaakt, maar ik dacht ook wel leuk voor in een pot te hebben. Voilà, dan denk ik dat ik alles kort heb benoemd. It looks like acting, like we were fiction in a book. Guess it's the way it goes, and I will never know why you let me go. Dat was alles voor deze video. Gelieve de video te liken en je te abonneren op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. En dan zie ik jullie volgende week vrijdag in een nieuwe video. Dag! Strong like